Uitspraak klimaatzaak gunstig voor alle 6 eilanden. Dat zeggen betrokkenen in de klimaatzaak. Gisteren heeft de rechter in Nederland laten weten dat Nederland te weinig heeft gedaan om de bewoners van Bonaire te beschermen tegen de gevolgen van de klimaatverandering. En volgens Zion Pigot, hij was als burger aanwezig op de rechtszaal op het moment van de uitspraak, heeft dit gevolgen voor de rest van de eilanden. In een verklaring aan Extra Nederland zei hij dat hij het zeer interessant vindt dat het vonnis ook impliceert dat de Nederlandse regering discrimineert onder haar eigen burgers, wie wel rechten heeft en wie geen rechten heeft, en hoe dit samenhangt met tastbaar en ontastbaar cultureel erfgoed. Het is volgens hem een zaak die niet alleen voor Bonaire belangrijk is, maar dus ook voor de andere eilanden. En ook wordt gezegd dat Nederland discrimineert in tussen zijn eigen burgers. En dat zegt Schumer Bomba. Hij is woordvoerder van Greenpeace Nederland. Hij noemt de uitspraak van de rechtbank een overwinning. Niet alleen voor Bonaire, maar voor alle 6 eilanden. Ze gaan nu de uitspraak goed bestuderen en kijken wat dit verder voor gevolgen heeft. Zoals gezegd, Greenpeace die vindt dat de Nederlandse staat te weinig heeft gedaan voor de eilanden.